Het is 4 uur en er is het Frieske ijs. Goeiemiddag. Een 46-jarige dronken man uit Bedaard is juist in zijn wemplak maar 5 bijen in de auto de sleet inrieden. Om 10 uur juist rekent de 46-jarige bedaarster van de Hekade Dika riet de sleet in. Hij heeft 5 bijen in de auto tussen de 8 en 14 uur. Wonder op wonder kan ze alweer zelfs uit de auto komen en rekent net in van woenen. Mijn collega's kwamen bij de bestuurder van de auto en die roken dat hij drank gewoon is. Had een blaastest ondergaan. Dan bleek ook dat hij behoorlijk dronken hier. En hij is aangehouden en overgebracht naar het politiebureau. De man is intussen weer vrijlitten. De vertochte moet in kwatten van de rechter verschijnen. De Antillenflat in Ljouwert krijgt stadig gewoon zijn oude vorm waarom. Het is een begin maken, maar de wereldbouw van de galerijen. De constructie stiet los van de flat en is maken van stiel en betonnen platen. Dat is veiliger als de jerdere constructie, waarbij het de galerij vers ziet onder de flat. Een maaie brutst toch betonrot, de boppers de galerij ouw en stwatten in onderen. Daarom een man binnen de oude galerij voor te hellen om rond te maken van nijbouw. Ja, dit is wel een moment dat we echt het werk weer in het zicht brengen. En dat de mensen weer zien kunnen van nou ja, er gebeurt nou eindelijk weer wat. Want er had een hele tijd een steiger omheen staan. En nu gaan we echt de hecht in. En over 2 weken dan zit deze hele galerij er weer voor. De bewoners kunnen op 4 december haar huis weer in. De gemeente West-Stellingwerf zal voor de 3e keer een verkeersdrompelpleert zien wat worden. Want 2 keer is hij de waaihelle. Er zijn een soort klachten door de drompel. Belachelijk. Belachelijk. En ik ken wel een paar mensen van de stelling dus. En die waren het er ook niet mee eens. Ook door het paardrijden wonen er een paar. Dus zodoende. Je kunt er niet fatsoenlijk overheen met die treden. Nee, want die moet uitwijken. Zo'n soort verkeersdrompel laai hier. Maar nooit de poorter voor de 2e keer. Hoe dat kind is net duidelijk, toch komt er een nijen. We zullen zien in wat voor vorm, maar dat er een drempel terugkomt, ja, dat is wel de bedoeling. De bewoners van de Wiek de Stelling zijn intussen zelfs onder de slag om een goede drompel te betinken. Ze hadden zelfs al patent op onvregen. De stedenfracties van de VVD en D66 willen duidelijkheid hebben hoe het yield en de resultaten van de culturele haardstad 2018. Eind dit jaar moet Friesland een definitief besluit nemen hoe het alles net maait was aan het Europese project. Net de partijen binnen de resultaten die tot nota behellen binnen meeger. En zij willen dan ik dat het college met goede argumenten en zichtbare resultaten komt voordat er definitief ja zijn wordt. De politie heeft inbraaksporen vonden aan boord van het stel en scootsie Vrouwe Jans. Rechercheurs doen de CQD om erachter te komen waar dat schip stellen het. Het scootsie van Jan Langejans uit Krommenie waard juster bij Maatburgum waarom voen naar het Vliedenwieken voor het Hellewier van het Lisplak in de Hommerts. Nevens Langejans vallen de vernielings van zijn schip ta. In Kolmsweg is vannacht een grote partij smokers wordt stellen uit een supermerk. De skeer rent in het 10.000 euro's. Via een gat in het dak in het dief binnenkomen. De eigenaar van de supermerk en zijn zoon kregen van de morgen om 4 uur een melding dat het alarm ook hier weer. Toen ze bij de winkel aankwamen, wie de inbreker al voort. De politie het nog zocht, maar kon het hier nog aanhouden. Ze bent er het gat heen kwam en toen hadden ze het raamje eruit halen. Ben tussen de computers bezig teruggeroepen. En onder andere hadden ze de laders stikken brutsen. En de postzegels hadden ze mij dan. De technische recherche heeft onderzoek dien. De supermerk wie de hele dag wel gewoon iepen. De Timpaangroep is van Joetouw een topsportvriendelijke werkjouwer. Daar heeft de organisatie zelfs een keurmerk verkregen. 3 topsporters hebben werk dat onpast is aan haar trainings- en wedstrijdschema's. Het programma Goud op de Werkvlier begeleidt topsporters naar een baan in het bedrijfsleven, naast of na haar sportcarrière. De Tempaangroep van de Gediek doet Jeroen Maai. Bij dit bedrijf werken 3 topsporters, liek als bobslieder Arnold van Kalker. Hij wie de leraar, maar had nou volle meer gelegenheid om te sporten. Als je voor de klas staat, heb je gewoon je vaste lesuren en dat heb ik nu niet. Nee. Dus ik kan wel min of meer makkelijker de indeling maken, 's ochtends trainen, 's middags trainen. Dus dat is wel anders dan voor de klas, ja. Van Kalker jouwt les doen bij Gelijkse managers. Daarbij broekt hij eigen praktijkvoorbeelden uit de sport. Het waren er nog. Joen en vannacht binnen buien. Een temperatuur van 8 graden en een hudde zuidwestenwind. Morgen ik buien, afwisselen maar zinnen en het wordt een graad als 12. Dus die een matige en krachtige west-noordwestenwind. En het zag weer eens kwartiertje, dadelijk is naar Heer en naar deel 12 van ons Riegen over het Noord-Nederlands Orkest. Ik meld me maar meer Friesnijs aan, zo'n 6 uur.